En we zijn echt blij dat we jullie weer zien. Want we hebben eigenlijk afgelopen week geschreven al van... waar is hij? Waar is hij? Ja, hier is hij. Ja. Popo's. Popo's. Is er dus leven na New Kids? Ik ben wel echt in een diep gat gevallen. Een diep dal. En ze hebben me eruit getrokken, die jongens van Popo's. Gelukkig. Had je last van typecasting daarna? Een beetje, ja. Ja? Ja. Maar ik doe ook andere dingen in theater. En ik heb wel andere dingen gedaan in de tussentijd. Ja. En nu Popo's? Ja, Popo's. Wat is Popo's? Popo's is een straattaal voor politieagenten. En de Popo's zijn twee rechercheurs die eigenlijk geen zak meemaken. En zelf het heft in handen nemen en actie willen. En ieder dingetje wat ze maar kunnen doen qua actie, dat grijpen ze met twee handen aan, duiken ze volledig in. Waardoor het ook weer totaal uit de hand loopt. Ja. Is het wel een heel ander personage dan je eerst speelde? Totaal anders, ja. Wel lekker, hè? Heel lekker, ja, fijn. Heb je afscheid genomen van Richard Batsbak? In welke zin? Afscheid nemen van? Komt hij ooit nog terug? Wie weet, ooit in de toekomst, over 50 jaar, als ik bejaard ben. Het zou grappig zijn. Kan Richard Batsbak nog afscheid nemen van de kijkers van Klammerama? Nee, dat denk ik niet. Die zit echt heel diep ergens hier onderin. Nee, dat gaat niet lukken. Nee, het is nu Popo's en ik ben nu Ivo. En dat is heel iets anders. Noem eens één kenmerk van Ivo. Wat zou ik zeggen? De leukste. Wat is het leukste kenmerk van Ivo? Dat hij pijpt. Ik bedoel... Dat hij pijpt. Hij wil altijd naar huis. Hij wil altijd naar huis. Hij is altijd... hij is vermoeid. Hij is altijd, daarom sta ik nu ook een beetje in zo'n lome pauzestand nu qua praten. Hij is altijd een beetje zo... Gast, alweer. Moet het nou... Echt geen zin. Ik heb een lange dag. Ja.